Dit is het trieste moordverhaal van twee trotse eikenbomen. Die, al willen ze nog zo graag, niet bij elkander konden komen. De een stond achter een hoge heg. En zij, de schone jonkvrouw, stond aan de andere kant van de weg. En lispelde hem met haar bladeren toe. Mijn schat, ik hou van jou. En de ander hoorde dat en groeide zo gestaan, tot hij na een jaar of wat uitstak boven de haag die hem bij zijn. Het was het antwoord op de vraag: schat, schat hem op elkaar, die hem telkens weer verblijden. Hij zoog zijn wortels vol en baande zich in het grote woud, waar hij innig met haar vrijde in een roes van alcohol. En dat hij wortels had, vergat hij toen. Zwalkend stak hij over en gaf haar een lange zoen. In het hele tierend lopen riep: tot ziens mijn vrouw, ik blijf je eeuwig trouw. Ik keerde daarna vlug op zijn vaste stek terug. Het waren mooie tijden uit het leven van twee bomen. Maar al die tijd moest, het was tijd voor beiden eens een einde komen. Een boom van een kerel heeft een bijl gepakt en zijn eikenboom omgehakt. Ook zij werd niet gespaard en dodelijk aangepakt. Maar ach, zonder zijn liefde was haar leven opgespaard. Hoor aan, denk eerst heel diep na voor ik een boom omhakt. Een eikenhart is niet van steen. En zoals een houten hart, zo houten werkelijk geen. Ja, dank jullie wel, beste mensen. Namelijk bedankt voor de video.